Hey, hallo en welkom bij een nieuwe video. En dat rijmt. Ik ben Fred en jij kijkt naar Content Veen. Hallo, terug naar Max. Hey, hallo en welkom jongens. Welkom bij een nieuwe Content Veen video. Dat had jij al gezet. Zoals jullie zagen, Fred mocht even de intro doen. Fred, welkom. Dankjewel dat je even mijn video wilde beginnen. En jullie ook welkom kijkers. We zijn vandaag weer in Content Veen en ik wilde net weer progressie gaan maken. Ik dacht, ik ga de video beginnen en we gaan lekker weer bouwen. Maar toen stond Fred hier ineens. En Fred, wat ben je hier aan het doen? Wat zijn we aan het doen? Waarom open jij mijn video? Ik heb jou overal gezocht. Je hebt me overal gezocht. Ik ben echt net pas de server gejoind. Ja. Wat is er aan de hand? Dringend. Wat is er? Waarom kijk je het ook zo hoog? Knikziekte. En wat is er aan de hand? Wat is er dringend? Je moet meekomen. Jij moet mee. Ik ga mee. Hey Fred, trouwens. Ja. Heb jij de burgemeester al gevonden? Want vorige aflevering was die, als het goed is, verdwenen. Hier even een flashback. Dag burgemeester. Hallo. Hoor je mij? Ja, ik hoor je. Waar ben jij? Wij staan bij de Fred verwisselen. Ik ben Fred en ik wil graag terug. Waar ben je? Ik zit ergens. Even kijken, ik zie hier om me heen. Water. Water? Wat water. Nog meer? Nog meer? Je ziet overal water. En als ik onder me kijk, nog meer water. Volgens mij 2 afleveringen geleden. Maar Fred, hoe is dat geëindigd met de burgemeester? Dat jij hij is zoeken? Hier en hij is boos. Hij is boos, oké. Maar kan ik daar wat aan doen? Is dat mijn probleem? Of, Hij zegt van wel. Hij zegt van wel, oké. Maar Fred, waar was hij uiteindelijk? Waar heb je hem gevonden? In de zee. Maar jouw teleporteermachine, werkt die goed? Ja. Maar ik wil hem eigenlijk nog een keertje testen, jongens. Dat is een beetje ding. Want het, zeg maar, dat is zo cool. Die werd gewoon letterlijk naar een plek. Waar ga je heen? Waarom ga je het huis van Maurits in? Loop dood. Fred, mag ik jouw teleporteermachine nog een keer testen? Ja. Ik wou zeggen, ik moet hem waarschijnlijk overhalen zo, maar dat was niet nodig. Waarom eigenlijk? Ja, gewoon. Ik wilde wat. Ik weet niet. Ik vond het lijp. Ik vond het leuk. En ik wil kijken of het gewoon daadwerkelijk. Hoe werkt het? Kan ik naar alle willekeurige. Dit is sneller hieronderdoor. Werkt het naar alle willekeurige plekken waar ik ooit heen wil? Dus als ik zeg ik wil naar de Bahama's, dan gaan we naar de Bahama's. Is wel warm. Ja, zo, maar het zou werken. Ja. Oké. Ik snap, hoe heb je dit ooit gefixt? Hoe heb je dit ooit gebouwd? Kijk, je hebt al vaker dingen gedaan. 100 afleveringen geleden heb je ook van alles gedaan en zo. Heb je ook met dat wij van een lichaam konden verwisselen gemaakt. Zo. Maar hoe heb je een teleporteermachine gebouwd? Veel studie, oké. Maar stel ik zou zeggen, ik wil geteleporteerd worden naar het kamp waar ik heen ging toen ik vluchtte voor Julian. Echt 150 afleveringen geleden heb ik ooit een keer voor Julian gevlucht. Ben ik bij een kamp terechtgekomen, kamp opgebouwd en zo. Daar kan ik heen. Ja. Oh, maar nee, zit ik even. Ik wil even voor de test, jongens. Oké, ik wil kijken of het werkt. Oké, ik wens jou veel plezier. Ik blijf hier. En hoe kom ik terug? Ik ga mee. Oké. Klaar? Ja. 3, 2, 1. Wow, het werkt, Fred. Huh? Oh mijn god. Jouw teleporteer. Ja, maar hoe heb je dit ooit geregeld? Dit is ik hoef er niet helemaal heen te lopen. Maar dit is oprecht het kamp waar ik toen naartoe gevlucht ben en op heb gebouwd. Het is inmiddels groter geworden en zo allemaal. Maar hoe heb je dit gedaan? Is dit hier ontstaan? Heb je dit hier gewoon zomaar gebouwd? Of als je teleporteert, ontstaat deze machine hier dan gewoon? Ja. Nou, weet je, ik kan wel vragen blijven stellen aan Fred, maar ik denk niet dat ik echt heel veel zinnige, goede, mooie antwoorden ga krijgen. Kunnen we ook hiermee terug, of? Natuurlijk, wat denk je dan? Ja, laten we dan maar terug, want ik weet niet waarom we dit deden. Ik wilde gewoon even kijken of het echt werkt. Ik snap het ook niet. Tot zo. Tot 3, zo. 2, 1. Nou, Fred, helemaal een mooie machine dit en zo, maar laten we maar naar de burgemeester gaan voordat hij boos is. Ik wil het gewoon oprecht even. Ik wil het gewoon even testen. En terwijl wij naar de burgemeester lopen, jongens, wil ik jullie een klein leuk feitje vertellen. En daarvoor moeten we eerst even. Komt-ie? Confetti! Explosie! Want. Hier staat 200. En als je afvraagt waarom hier 200 staat. Jongens, dit is de 200ste Content 2 aflevering. Hoe leuk is dat? We hebben inmiddels al 200 afleveringen gehad in deze stad. Dus dat is gewoon een leuk weetje voor jullie. Sorry Fred, ik was even aan iedereen vertellen dat dit de 200ste aflevering was van deze serie. Hoe lang ben ik er al? Sinds aflevering, ik weet het niet. Jongens, sinds welke aflevering is Fred in deze serie? Laat het even weten in de reacties. Misschien dat jullie het weten. Ik weet het namelijk niet meer zoveel uit mijn hoofd. Zoveel nostalgie. Lang geleden. Mooi. Fred, je gaat veel te snel, man. Ik snap niet sinds wanneer je altijd zo snel bent. Dat is raar. Voor mijn gevoel was jij nooit zo snel, man. Jemige. Oké, wat is er aan de hand? Waar moet ik heen? De burgemeester had haast. Nee, de verdachte is nog steeds niet gevonden. Hoezo heb ik een afspraak? Ja, ik ben achter jou aangelopen. Ja. Dus. Ja. Hoezo heb ik een afspraak? Wat is dat nou weer voor vraag? Je mag doorlopen en wachten. Waar? Waar wachten? In de lobby. In Rischem, dit is de lobby.
daarheen. Ga nou. Okay. Oh, sorry. Jemig, jongens. Waar is de lobby? Er is niet echt een mooie lobby. Je hebt daar de kantoor. Daar, hier gewoon. Prima. Oké, top. Nou, dan ga ik even... Ik ga zelfs hier zitten kijken, jongens. Kan ik leuk naar de bank naar beneden kijken. En dan is het heel even wachten op de burgemeester. Ik ben benieuwd hoe lang ik moet wachten en wanneer die komt. Maar we zullen het zien. Ik ben überhaupt benieuwd waarom ik hierheen moest. Waarom ik zoveel spoed had en waarom die boos is. Het hele teleporteerfoutje was niet eens mijn fout. Dat was Fred's fout. Oh, ik hoor een belletje, jongens. Volgens mij is dat de lift. Hey, Florian, meneer de burgemeester. Oh, dat is een tijdje geleden. Ja. We hebben elkaar niet meer gezien sinds dat we geteleporteerd werden terug naar de stad. Sinds de drakenstad hebben we elkaar niet meer gezien. Ja. Mm-hmm. Ja, waar was jij beland? Terug naar de stad. Ja, waar was jij? Ik hoorde dat jij in de oceaan... Dat ik naar de gezonken stad Atlantis of zo was gegaan. Want ik zag niks anders dan water. Zoals nee, dat hoorde ik al. Verteld. Ja, maar ben je daardoor boos op mij? Of... Natuurlijk. Hoezo? Wat is het nou mijn probleem? Maar Fred heeft ons toch teruggestuurd? Nee, met jou erbij. Ik heb er gewoon de pech. Eerst mijn hele koets kapot. Dat is ook niet mijn schuld. Een of andere draak die mijn stad aanvalt. Oh, zit dat ik is opgesloten in de kelder. Weet je, ik heb je geholpen met alles. En dat pak allemaal niet mijn probleem, Florian. En dan nog het grootste probleem wat er met jou in de hand is. Nou. Dat ga ik je boven laten zien. Werkt de lift nu wel? Vorige keer werkte de lift niet. Ja. Die nou, werkt. Die werkt. Even kijken, we gaan naar boven. Prima. Wat staat hier ook weer? Wanneer lampen aanstaan, niet gebruiken. Prima. Hé, hij doet het al, of niet? Ja. Nee. Ah, natuurlijk. Hij doet het. Is dit nou zo'n hoge verdieping of is het gewoon zo traag gelift? Want met de trap zou... Kan je niet beter gewoon de trap houden? Dan zijn we veel sneller, Florian. Hallo, ik zie dat je oren hebt. Oh, we zijn er al, top. Nou, maar je lampen werken niet. Er zit een vraag in de bel. Nee, ja, ik merk het. En je lampen werken ook niet. Er staat, wanneer lampen aanstaan, niet gebruiken. Maar de lampen staan helemaal niet aan. Ja, dat is toch ook niet nodig? Nou, oh, hey, wacht, we zijn er. Hoezo? Ja, weet je, laat maar. Hé, hey, oh mijn god, waar zijn we? Dit is de boom. Oh, dit is natuurlijk gewoon... Wow, dit is raar om hier te zijn. Om op deze om een verdieping hoger te zijn. Het is dan niet Wat is af. Dit? Nee, dat snap ik. Hé, hey, heb je het schilderij ook? Hetzelfde schilderij. Ja. Heb je hier hangen. Ik heb hem opnieuw laten printen. Opnieuw laten printen. Nou, prachtig. Wat wordt dit hierboven? Mijn nieuwe kantoor. Oh, dit hele verdieping is jouw kantoor? Ja. Is het dan een beetje egoïstisch dat je zo'n eigen... Nee, ik had het nodig. Oh, je had het nodig. Nou, top. Ja. Wat wilde je me laten zien? Dat, wacht even. Oh, mijn god. Het is echt cool om deze verdieping te staan, jongens. Deze hebben we ooit een keer gebouwd, natuurlijk. Oh, we zijn helemaal boven. We zijn niet... Oh, wacht. Dit is natuurlijk de hoogste verdieping. Pas nou op, want dat is nog instortingservaring. Ja, dat... Zal wel. Hé, wat wilde je laten zien? Sorry. Ja, eens even kijken. Ik ga heel even mijn laptop hier... Oh mijn god, je hebt echt een mega bureau gekregen. Ja, dat is toch ook nodig, of niet? Ja, misschien voor jou, maar weet ze al. Ga verder, wat is er? Nou, ik heb ook een tv laten installeren. En daar wil ik jou heel even wat op laten zien. Oké, maar... Belangrijk. Het is ook heel belangrijk. Dus, Nee, ik ben heel benieuwd. Laat maar zien. Even kijken, dan moet ik hem hier aanzetten. Zo. Oh. Er is dus van alles aan de gaan aan de hand hierachter. Ja, goed, dat waren wat sound effects van de tv van de film die je kunt kijken. Was oh, ja, oké. Okay. Oké, dan moet ik hier zo, ja. Kijk maar even mee. Ja! Content Veen seizoen 2 zal helaas stoppen op het moment dat de Minecraft 1.20 update uit zal komen. Wat volgens het internet ergens in januari zal zijn. Dus gelukkig hebben we nog even. Maar ik moet wel mijn best gaan doen om alles nog af te bouwen voordat het zover is. Dus... Ah, dat was mijn video. Die heb ik gemaakt. Volgens mij in eind 2022 of zo. Ja. Ja, wat is er aan de hand mee? Nou, dat zal ik je eens even vertellen. Ja. Daar heb je wacht, ik word helemaal gek van dat geluid. Waar is die dingen zien gaan? Ik word alleen maar Ja, dat is gewoon een film die je afspeelde, maar dat maakt toch niet uit? Nee, maar ik word er gek van. Wacht, laten we even hier. Dan praten we even buiten. Jeetje, mina, wat een ijsje kun je... Oké, okay, Florian, wat wil je daarmee? Goed, ja, dan ga ik jou eens even vertellen. Jij hebt een belofte gemaakt, ja? Je maakt wel vaker beloftes. Niet alleen aan mij, niet alleen aan Fred, weet ik van wat allemaal, maar ook aan die mieren, die kijkers. Ja? Ja. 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 Oh, ik heb natuurlijk gezegd dat Content Veen dit seizoen zou stoppen in eind januari. En het is inmiddels 23 februari. Juist. Maar ja, ik zei dat ze zou stoppen als 1.20 uit zou komen. En 1.20 is nog steeds niet uit. We zitten nog steeds in 1.19. Ja, dat is niet mijn probleem. Ja, maar wat wil je hiermee zeggen? Nou, wat wil ik heb met mijn advocaten gesproken, met curators en de rechters. De allerhoogste rechters die er zijn. Ja. En een afspraak, dat is natuurlijk gewoon een afspraak. Dus eigenlijk zou je per direct nu moeten stoppen. Dat gaan we niet doen. Dus ik... Hoor je dat ook? Wat?
Nee? De outro komt eraan. Nee, hou op, dat is helemaal niet waar. De outro komt helemaal niet. Stop de outro, stop. Oké, okay, zo, goed zo. Maar goed, dat ga ik je niet aandoen, die per direct. Maar, nee, okay. Ik heb overlegd. Ja? En waar je maar mee moet schipperen. Ja? Wat je hebt te dealen. Wat je hebt... je moet het maar accepteren. Ja? Dat je nog 10 video's van me krijgt. 10 video's? Was in... Ik mag nog maar 10 video's maken? Ja, in deze stad. In Content Veen. Dan vervallen namelijk al je rechten. En verban ik je gewoon eigenlijk uit de stad. Verban je me uit de stad? Hallo? Daar heb je helemaal geen recht toe om mij te verbannen. Zeker wel. Hoezo? Nou, in de kleine lettertjes stond dat als jij weg zou gaan, dat ik de rechten over zou nemen van deze stad. Maar ik geloof het niet dat jij mij kan verbannen. Ik geloof niet dat Florian mij kan verbannen. Dat slaat nergens op. Connection lost, you have been banned. Zei je toch? Nee. Kan hij mij echt... Nee. Huh? Als ik nu... You are banned for the server. Reason zei het toch? Nee. Huh? Oh, wacht. Ja, ik ben er weer. Florian, hallo. Zei het toch? Dat kan je toch niet maken? Je verbandt me zomaar. Hoezo kan jij mij verbannen van de server? Ja, omdat die rechten toch eigenlijk al toegekend zijn aan mij. Omdat je eind januari zou stoppen, weet je. Kijk, ja, dat is gewoon heel simpel. Rechten zijn rechten. Afspraken zijn afspraken. Als je die niet nakomt, ja, dan moet dat op een andere manier maar worden gerepareerd. Maar dit is oneerlijk. Daarom... Dit vind ik niet eerlijk. Maar 10 video's mag ik nog maken op de server. Ja. En dan is het klaar. Dan krijg ik dan een ban. Of mag ik dan zelf weggaan? Ja, dat laatste mag je eerst doen inderdaad. Maar goed, als ik het niet leuk vind, dan ben je gewoon weg. Dus ik krijg nog maar 10 video's. En dan... Ik heb nog zoveel te doen. Ik moet nog zoveel doen in de stad. Nou, dan moet je opschieten. Deze telt nog niet mee, toch? Nee, deze telt niet mee. Oké, dus na deze video nog 10 video's. Maximaal, ja. Oh mijn god, jongens. Oké. Goed, ja, ik ga weer zaken doen. Ja? Ik ben druk. Prima. Want, ik spreek je nog wel. Jongens, ik dacht eerst dat het een beetje loze dreigementen waren. Maar hij kan me oprecht verbannen van de server. Waardoor ik gewoon niet meer terug kan komen. Dus we mogen nog maar 10 video's maken. Nog 10 Content Veen video's. En dan is het klaar. Dan kunnen we niet meer op de server. Dan kunnen we hier niet meer terugkomen. En dan moeten we stoppen. En dan moeten we gewoon Content Veen seizoen 3 opwachten. Op een nieuw seizoen starten. Want dat is het ding. Als we natuurlijk klaar zijn met dit seizoen. Dan start seizoen 3. En dan gaan we verder in een nieuwe wereld. Alleen ja, ik heb nog maar 10 afleveringen te gaan. Dus nog maar 10. Oh, wat erg. Dit vind ik niet leuk. Oh mijn god, die burgemeester, jongen, waar is hij? Is hij inmiddels, ja, hij is weer druk bezig of zo. Ik ga gewoon wegvliegen, ik ga die lift niet eens meer pakken. Ik ga naar het bord toe, jongens. Ik heb namelijk nog een heel bord met dingen die ik moet doen. Oh, wat vervelend. Dit vind ik echt niet leuk. Hier, jongens, dit bord bedoel ik. Oh mijn god. Kijk wat ik nog allemaal moet doen. Kerk inrichten, vermiste museumstukken vinden van Alfred moeten we nog doen. Het dierenverblijf moet ik nog bouwen. Platform boven de ijsfabriek moet nog af. Ik moet mijn taakstraffen nog afmaken. Bovenste verdieping kasteel moet ik nog inrichten. Stadsmuren moet ik nog upgraden. Stratenoude gedeelten moeten nog af. Plein buiten de poort is bijna klaar. En boerengebied afbouwen. Dat moet ik nog doen. Alleen daar heb ik nog 10 afleveringen voor. Niet leuk. Alright jongens, we zijn 1 dag verder in het leven. Ik dacht, ik ga even lekker wat anders doen. Ik moest namelijk nog andere dingen opnemen. Maar nu zijn we terug, hebben we een ander t-shirt aan. Zelfde pet op. En helaas nog steeds hetzelfde lijstje. Ik dacht misschien als ik een dag verder ben in het leven... dat er dan op een mysterieuze, wonderbaarlijke manier... een van deze rode of oranje taken af zou zijn. Maar dat is niet gebeurd! Maar laten wij in ieder geval plein net buiten de poort even afmaken, jongens. Dan kunnen we die sowieso even groen maken, want die staat nu op oranje. Dat betekent dat we eraan begonnen waren, maar dat die nog niet af was. Wat natuurlijk geen probleem is, maar dan moeten we wel daadwerkelijk hem ook afmaken. Ik had vorige aflevering gevraagd, jullie willen dat ik hier een boom plaats? Of willen jullie dat ik hier een karretje plaats? En merendeels zei boom of fontein. Ik snap het. Alleen een boom hier. Ik kwam zelf met het idee, maar even lang erover nagedacht te hebben. Dacht ik van ja, er staan daar al bomen. Althans, die worden uiteindelijk waarschijnlijk nog weggehaald. En hier staan, komt een kraampje en zo. Dan kan ik beter toch hier gewoon een karretje doen dan een boom. En dan misschien gewoon hier wat hout dat is opgeslagen. En zo gewoon in van die balken van hout, weet je, alsof het gehakt is. Dus laten we ook gewoon gelijk aan de slag gaan. In plaats van een beetje uitstellen en erover praten, kunnen we het beter doen. En ik denk dat ik hem ga maken met de richting dat hij die kant op kijkt. Dus dat het verhaal zou zijn dat hij vanuit het boerengebied of vanuit een andere stad zou komen. En dan helemaal tot hier is gereisd. En dan nu onderweg is naar de stad om de poort door te gaan en zo. Dus dan met de kont die kant op en het gezicht die kant op. Ook al is het de kar en die heeft natuurlijk niet echt een kont of een gezicht.
Hè? Maar het gaat om het idee. Een wieletje hier en een wieletje hier. Dan kunnen we daartussen hop-hop doen. Drie breedte wieletje hier en een wieletje hier. Doen we hetzelfde hier. En dan maken we hier ook gelijk de achterkant van, zoals dit. En dan maken we maar duidelijk genoeg hier de voorkant van. Kijk, dan zie je al dat dit de achterkant is en dit de voorkant. En is de locatie zo goed? Ik denk het wel, hè? Ja, hij staat precies in het midden. Kunnen we hier nog wat hout maken? Misschien nog wat liefst erop. En dan hier uiteindelijk een marktje. Gewoon een kraampje of zo, weet je? Allemaal mooie trapdoors erop. Dit is waar de meneer zit die de koets aan het besturen is. Ik twijfel, zou ik de koets vol laten zitten met barrels en kisten en zo? Of is dat misschien te houterig? Want kijk, we gaan nu natuurlijk met signs werken zoals dit. Hoppakee. Zo. En dan misschien nog zo. Hoppakee, hier. Alleen, ik vraag me af of dit dan te houterig is. Misschien is het leuk als ik er even wat weed of zo in doe. Die had ik hier toen verstopt. Hoppakee. Dat we er even wat weed bij doen. Omdat het voor de helft barrels zijn, maar voor de helft is het ook gewoon zo. Is dat leuk? Is de grote vraag. Ja, maar wat ik wel ga doen, jongens. Dus hij moet eventjes wat meer afgedekt worden, denk ik. In plaats van alleen maar signs. Meer zoals dit, weet je? Zo, dit is denk ik leuker. Ja, dit is leuker. Anders is het zo raar. Anders is het zo langwerpig voor mijn gevoel. Ietsjes meer afdekken. Kijk, en dan hierachter zit nog een soort bankje, weet je, waar je ook achterop kan zitten als je een meerijder bent. Of hoe noem je dat, bijzitten. Nog een lantern voorop. Nou, dit is wel een leuk simpel karretje dit, jongens. Gewoon een lekker simpel, niet al te ingewikkeld karretje. Dan heb ik even wat leaves nodig om hem een beetje bebost te maken ook. Hebben wij die nog? Vast wel, toch? Ja, hier. Wacht, in deze. Ja, hier. Hoppa. Zo, er staat een bosje tegenaan. Pakken we rode wol, witte wol. En dan gaan we even zo'n kraampje hier maken. En dat doe ik wel met dark ook, om het nog een beetje een verschil te geven. Dan moet ik wel even de goede blokken hebben. Dan heb ik stairs nodig en slabs. Heb ik die? Stairs en slabs en zelfs trapdoors en fences. Oh, dan heb ik ook nog gates nodig. Die heb ik nog niet. Oké, even kijken. Hoe gaan we dit doen? Zo denk ik gewoon, hè. Gewoon een lekker simpel design. Een beetje wat ik al vaker in de stad heb gebruikt. Niet al te ingewikkeld. Ik denk dat we dan wel goed zitten. Mooie vensters hier. Zo, kom ik goed uit. Ik denk dat ik te weinig gates heb, maar ik vraag het me af. 1, 2, 3, 4. Oh, we hebben genoeg, jongens. We hebben gewoon genoeg. Oeh, er komen wel slabs tekort. Die moet ik even bijmaken. Maar die heb ik nog. En het leuke is, dit kraampje is helemaal in de berg hier verwerkt als het ware. Ik dacht, ik kan ook wel dit steen weghalen, maar het is juist leuk om af en toe gewoon een beetje de omgeving en de natuur te gebruiken in je gebouwen, jongens. Weer een handig tipje! Dan voegen we de kleuren toe zoals we ze willen. Hoppakee, trapdoortje hier. Hierachter ligt zijn stash, oftewel hier doen we heel veel hooibalen. Dit is waar hij al zijn dingen die hij verkoopt opbergt. En dan niet alleen hooibalen, maar ook kisten en barrels. Zo. Hier ook. In de grond ook. En een kistje hier. Een lantern die hier hangt en die hier hangt. Nou, eentje was al genoeg trouwens. Die kan weg. Doen we een brewing stand, want waarom ook niet? Dat is leuk. Dan moeten we er even op zien te komen. Dan ga ik even op vliegen zo. Oké. Want dan kunnen we er ook leaves op plaatsen. Zo. Alsof het kraampje er echt al een tijdje staat. Hier ook wat leaves. Kistje erbij. Wat gaan we er dan nog meer doen? Daar is het nog donker. Hier kunnen nog monsters spannen. Dus hoe gaan we dit doen? Hoe gaan we hier een beetje licht toevoegen? Misschien zo. Dat we hier even een soort lantaarnpaaltje van maken. Door slap erop te doen. Trapdoor er tegenaan. En dan daar een lantern met een... hoe heet zo'n ding? Chain aan hangen. Maar heb ik chains? Zou zeggen van wel, toch? Hier ergens. Moet vast wel een chain zijn. Gewoon één kettingje, jongens. Kom op. Ja, hier 33. Hoppakee. Dan hebben we hier even wat extra licht. En boom. Kijk, hoe ziet het eruit? Het ziet er... Oh, ja, beter. Beter, jongens. Laten we dan nog even wat barrels, kisten en blaadjes hier en daar verstoppen. Zo, dat is gewoon wat extra opslag, hè, jongens. Oh, hier is het ook donker. Laten we hetzelfde hier doen. Lantern, een chain en een lantern er tegenaan. En dan doen we dat aan de andere kant ook, om het een beetje symmetrisch te maken. Hé, kom op, zo ja. Oeh, dat ziet er leuk uit. Extra lampjes daar. Daar is het ook nog donker. Maar hoe ga ik dit hier doen? Hier kan ik misschien gewoon een tafeltje maken, zoals dit. Kijk, let op. Zo, en dan zo, zo. Lantern erop en dan aan de andere kant een... I don't know. Hier misschien in plaats van dit een barrel gewoon. Oeh, dat is leuk. Ja. Ja, dat is leuk. Kijk, en dan hebben we ook extra licht. Doen we er nog een sign tegenaan. Oh, er zit een button laag, maar dat kan niet. Dan hier een klein beetje hout. Alleen ik denk, ben bang dat dat... Ja, dit vind ik wel clean. Dan moet het daar zijn. Dan moet hier een klein beetje hout liggen. Alleen ja, het is al... Ik twijfel, jongens, want ik wil het ook een beetje open en ruim houden. Het moet niet te druk worden, weet je. Het moet niet overdreven druk worden. Ik ben bang als ik daar hout plaats, dat het dan weer, wat ik zeg, te overdreven druk wordt. Nee, ik ga niks toevoegen, jongens. Ik denk dat ik het zo wel heel mooi vind. Gewoon een beetje de rust bewaren. Less is more, je kent de uitspraak. Ik denk als ik het zoals dit laat, dat het wel heel leuk is gewoon. Laten we even slapen, dan kunnen we het gewoon in de daytime zien. Ja, nee, ik ben tevreden. Ik ben zeker tevreden hierover. Er moeten wel nog meer paarden hier komen, maar er zijn volgens mij niet echt meer paarden. We hebben Stomper en we hebben Kwast.
Weet je wat ik gewoon ga doen, jongens? We gaan gewoon helemaal vliegen naar Kingdom... of naar mijn outpost, Out Kingdom Forden. Zo. En dan is, als het goed is, is hier nog een ezel. En een paard. Kijk hier. Een paard en een ezel. Laten we die gewoon meenemen, jongens. Ik vind... Oh, ik heb een zadel nodig. Oh, die ligt hier natuurlijk waarschijnlijk niet. Ik vind het zielig dat die hier zo alleen zijn. Zadels. Ja, gaan die hier liggen, is een grote vraag. Misschien dat die hier zijn achtergelaten nog. Er ligt hier helemaal niet meer heel veel. Maar er is een kleine kans dat hier nog een zadel achter is gelaten. Nee, ik kan er geen één vinden, jongens. Laten we dan even terugvliegen. En dan nemen we die van de andere paarden die daar staan mee. En dan nemen we gewoon de ezel en het andere paard mee. Gewoon een beetje voor de opvulling. Ze staan naarmate niks bij die outpost. Dat vind ik ook zo zielig. Jongens, ik heb jullie zadels nodig. Waar is jouw zadel? Jij hebt geen zadel. Jij hebt wel een zadel. Zo, die heb ik heel even nodig. Vliegen we gelijk weer terug naar het outpost. En dat is hier. Hoppakee, kom maar mee. Jij paard. Ik weet niet, je hebt niet eens een naam. Au. Hoe ga ik hier uitkomen? Wat is de route terug? Ja, via de grote brug. Maar er is ook een route, als het goed is, hier doorheen. Alleen dat paard past daar niet doorheen. Moet ik nou serieus... Oh, dan moet ik helemaal via de grote brug. Maar dit voelt zo om, jongens. Via de grote brug voelt zo om. Zo, we zijn weer op het grote pad aangekomen. En ik denk, jongens, dat ik volgende aflevering, aangezien ik nog maar 10 afleveringen heb, wil ik denk ik beginnen met een leuke grote timelapse om veel te doen. Want ik heb, ja, dat zeg ik, 10 afleveringen. En ik heb wel zoveel te doen. Dan moet ik wel echt weer met grote timelapsen gaan werken. Misschien dat ik dan de hele stadsmuur in één keer regel en zo, weet je. En dan kan die er ook allemaal af. Of misschien bovenop de ijsfabriek ga ik ook met de timelapse doen. Dus laat maar even weten, misschien dat jullie nog leuke ideeën hebben. Maar 10 afleveringen is niet heel veel, jongens. We zitten nu op aflevering 200. Dus uiteindelijk gaat het stoppen op aflevering 210. En dit paard is aangekomen. Oeh, ik heb alleen geen lead voor je. Wacht, die moet ik even halen. Blijf staan. En we zetten jou ook wel gewoon aan deze vast. Prima, joh. Nee, trouwens, dat wil ik niet. Ik wil het een beetje gerouleerd hebben. En dat het een beetje hier en daar overal is. Jij aan die. En dan Stomper, kom jij maar mee. Stomper zetten we namelijk aan deze hier. Zo. Er zijn de paarden een beetje verspreid. In plaats van dat ze allemaal op een hoopje zitten. Ze hebben namelijk best wel een groot stalletje. Dus dan moeten ze die ook gaan gebruiken. Nemen we Dagobert, /him, nemen we ook mee. Welkom bij het kasteel, Dagobert. We gaan jou ook een leuk plekje geven. En dat is namelijk ongeveer hier. Oh, wat is het? Hier. Zo en dan zo. Oh, nemen we het zadel weer van je mee. En die gaat weer terug op Stomper, want die horen bij Stomper. Nou, dan is de stal ook een beetje gevuld, jongens. En dan denk ik dat ik met trots kan zeggen dat het plein net buiten de poort af is. Eén dingetje nog aanpassen, namelijk deze fans even vervangen voor die. Nou, dit is toch hartstikke leuk, jongens. Ik ben er heel tevreden mee. Laten we gelijk teruggaan naar het bordje. En dan kunnen we die even afstrepen. Met een groen daadje natuurlijk. Zo. En dat is dan die. Plein net buiten de poort is af. Confetti! Oké, jongens, dan wil ik volgende aflevering beginnen met een timelapse. Laat maar weten in de reacties welke van deze prachtige bordjes ik moet gaan doen. Wie weet wil je wel dat ik het platform boven de ijsfabriek ga doen. Maar wie weet wil jij wel dat ik de kerk in ga richten of het dierenverblijf ga bouwen. Laat maar even weten in de reacties. Voor nu ga ik deze video afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Vergeet zeker even niet te liken. Vergeet zeker even niet te abonneren. En dan nu, kijk lekker deze video. Dit is namelijk het vorige content van 1-0. Heb je deze nou gemist? Moet je hem zeker even kijken. Ben je weer helemaal up-to-date. En dan nu spreek ik later. Glaasje water. Wie bleef je?